probeer eens een hapje. Het Proef ja, als je met een machinist niet had. Oh, hier is Alon. Hey, hallo. Leuk popt, hè? Ja. Ja. Goedemorgen. En hij vlag. Juist, en hij vlag. Wij gaan naar de foragehandel om eten voor De geiten. en De krieken. juist. En heer. En heer. En verder voor jou op de planning. Nou, ik wil eigenlijk, Ildo lijkt nooit de koers, maar ik wil eigenlijk vanmiddag wel even bij Pakenhuisje, hè? Het Hey. Hij is dit feest. Ja, nou ja, dat is wel. Zo'n skommel eraan wel dikke top of dikke top. Oh, wacht. Zo. Niet zo. Nou, gelukkig hebben we een dakje, want het miestert een beetje zaken, hè? Het miestert een beetje. Maar ik ben net zo bang voor rijden. Nee, ik wil een beetje. Dat heb ik net mee, niet. hoor. Ja, zo. Dat heb ik net niet. Nou, en Mem had iedere keer een pak heel ophellen in een auto. Maar weer dat succes of net zagen? Nee. Net echt. Want de hele auto zit onder het. Heer. Juist. En dit is zaken zijn laatste vakantiewinkel weer, hè? Dan na je weekend naar school en naar je groep. Ja, ja. Oh, daar gaan we. Bij groep naar City. Ja, en dan ga ik echt weer de achterkant naar binnen. Ja, inderdaad. Want groep 1 en 2 gaan altijd bij de voorkant van school naar binnen. En vanaf groep 3 maar is bij de grote ingang naar binnen, hè? Zaken met de grote jongens. Nu komt in groep 3 en dus zit bij groep 3 en groep 4 zit in 1 klas, hè? Ja. Ja, en waar zit in groep 4? Ja! Zul je even lekker laten zien? Nu ben ik man van Paken bezig, hè? Chillen. Man van Paken weer bezig. Hoi. Maat je een mooi tuintje? Zullen we even zien wat er nog is? Dus dit kroepje, jongens. Dat is lekker compleet vol, nee. Ja! Oh nee. Hoi. Hoi. Nou, we hadden buiten weer binnen. Kijk hier. En zaken zei, wat zei ze ook correct? Waarom? Betel het me net. Waarom betel het mij net? Nou, dat zal ik het wel. Maar we doen altijd op factuur zetten. He, dan scrollen ze het voor dus op. Ja. En dan krijg je een factuur toestuurd en dan kan je het via de bank betalen. Zo doen we dat. Nou ja, wel goed dat zaken er eruit denken. Dus je wil denken van, hé, dit komt net klaar. Men betaalt het, maar men betaalt het wel. Hè? Komt klaar. Ja. Nou, we gaan naar de... Hier in de mond. We gaan naar de beesten. Ah, we hebben hier vangzaken. Dit dacht ik de... Dit is hier van de jong. Ja. Nou, maar we alles even uitladen, jongen. En knieën weer in het kamp. Het hekje hier bestaat er weer een per uitmaakt. Wat verdikke. Knietje is er weer. Wat hier? Een pakje. Zet mijn naam eronder. Echt helemaal op. Ja? Hey, zit erin hier. Gruttie. Bent er een knie? Dus een gruttie. Die zetten er vol aan en werk maar. Maar ze net waar de loer. Knie net. Nee. Kijk mal, hè? Jij die helemaal aan het leven. Maar ze maakt maar dit is nog niet loer. Nee, knietjes maakt het vol hoor. Alleen maar... En dat is klaar. Nou, aan de kant. Oh, met mijn kont. Oh, mijn kont. Yeah. Die komt bij een balenzakje. Lekker zaken? Nee. Zo krijg ik het mooi uit zaken. Wat ga ik nou weer in? Het heermonster. Ach jongens, nou, ik maak me aan een heel goed aanklapje zaken. Oh, maar ze zijn hé. Een appel. Oh, dat gaat wel heel best. Vaker zei dat ik zo eten mocht. Echt? Ja. En ik ken wel sowieso wel beziekje. Ken je een kweer? Oh, nou, maar zie je, mijn taak en al. Zullen we eentje proberen? Moet je oppoetsen. Nou, probeer eens een hapje. Ik ben een beetje zoer. Doe maar. Hey, praat. Ja, wel lekker. Maar inderdaad, een beetje zoer. Zullen we dit zo'n knietjes aan?
Smiet maar in het kamp. Maar hij is al vast wel. Shit, die pak hem al. Hoi! Maar we zullen het oorklapje. Ik zit onder de heen. Ja! Huller! Huller! Ja! Dan slippen we de sleep in. Ja! Je kan het zelf. Is het goed vast? Ja! Wow! Dat was heel... Nog even nog sneller. Shit, pak je de kraan. Wow! Huller! Nou, wij gaan even naar Pakenheijn. En waar gaat mij? Rolf-Jan. Rolf-Jan gaat even mij. Lukt het met erin? Ja, dat Ja, druk. Kom op. Hier, waar. Hofjes klaar. Maar dat is gewoon net zo makkelijk. Klik. We hebben het net bellen of app of die. Want Pakenheijn kan ik appen. Maar we zullen zien wat het is. A few moments later. We binden er. Nou, zullen we zien wat er is. Zullen we weer de doorzaken? Ik zie nog niks bewegen. Ja, van mij zit er op een stoel. Een vogeltje uit het hakje, Flijn. Dat zit het ding niet. Ja. Ach, Ja, heen. dit is het. Gaat wel varen. En had er al. Ach, zie je er. Ik kan Oei, ja, die paak op de schouder, zei je dat? net zo goed vliegen. Kom hier maar, jongens, schrik er zo van je. Wow. Oh, waar hing je daar, hé? Nou, ik er wel vaker uit paken. Nou, had er Oh, dat dakje eraan, ik moet er net doorheen dan natuurlijk. het kapje er had er al. En dan zo En dat ze dat hier keer weten? Ja. Ja, oh, boefjes. Mooi, Rolf-Jan, hè? Maaike, ik helpen. Word rustig, want anders wordt er wild. Bloos je mijn wachtje. Met paken proberen te vangen. Oeh, je moet echt de voeltje eruit hebben, dan heb ik daar. Zeg eens. Hebbes. Dit is een hele toeke voelzaken. Die smiet ze niet in het dakje eraan Ja. en dan haal je het eruit. Ja. Wat een doorrak, hè? Ja. Zo, ik is een mooi van tegen die zien, hè? Zo, zo. Oh, schatje. Schatje. Net bij mij, jongen, hè? Nee. Daar zit de bon op. Hoi, Bouw. Ik ben de lamp vergeten nu te doen. Ik zeg eerst u doen. Bos kom je net weer bij. Zo. En nee, dit is geen automatisch helaas. Nou, maar goed dat het voeltje in de kooi is. Want wie ben je? Ik zag het dinsdag. Hier zat de boetenvliegen in. Hoi, jongens. Hoi. Nou, wie ben je en zo goed het wetten? En een bootje voor Pakenheijn. Ik zit in de vierde een bootje en daarna nog een Zodiac. Ja, en ik ben bang dat ik er niet hier. Was ik wel zo staan? Nee, wacht hier. Haha, ik heb dat eens zien. Zie wat ik doe. Dat is toch vaak net, hè? Ik had dit ook nog nooit in. Nee. Ja, hey, Zaken Paken zei dat het sneeuw of snij nog mooi waar is. Misschien kunnen we je dan nog even suppen. Ja! Goed idee? Ja. Wat is dit? Doen we dat. Snoepies. Hey, doei. Nou, Paken. Doei, doei. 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 Tot een keer. Doei! We zijn weer nog correct even bij het haventje van de Verlom. Zullen we zien wat hier al hier is? Ja. Want de Verlom had een eigen haventje, jongens. Er lijkt ook een bootje. En kies je visje. Ja, lijkt bij hier onder wetten. Oh, ja. Oh, maar mijn moeder een supplan. Kijk maar, ja, hey. Die vrouw die er wat het wel om met het waar. Wie wil even wat mooier waar, hè, jongens, hè? Ja. Leuk, man. Zullen we nog een verder zien? Ja. Gaan we hier ook nog een eetvisje west? Ja, gaan we niks voor, maar het gaat hier gewoon wat product. Oh. Ja, hier bij de Verlomk is dus ik helemaal bij Van Wals de Wal komen. En Westrein, dus dat is wel leuk. Ik kies hier alle kanten op, hè? Ja. En van de winter hebben we hier mooi reedriden, hè? Ja, kun je rek. Wie gaat er net van een keer in dag 3 appels van? Echt weer? Oh. Niet een dag.
Nou, misschien kunnen we ook een keer mee om het chip te vissen. Die heeft wel een vispas. Maar zo'n vispas, hè? Gaat er nog vis van? Nou, begin jong. Ildo zit nog in de auto. Wat het eerste er is. Kijk. Werkt altijd. Nou, we zijn weer thuis en de man moet wel even een treinspoor bouwen. Je moet mij wat eruit zien. Oeh, ja, maar die ben een sectie dat ik dat vrouw kan krijgen, maar je moet eerst dan nog sporen. Voor u en dan zul je rinnen. Nou, ik hoop dat het slaagt dan ook, want je met de oortreintjes. Ja. Je beginnen maar even, dan help ik aan, zodat ik Ildo op bed bracht haar. Ja? En dan hebben we ons. Ja. Ja, dat mag niet. Ja, we nog een de. Zo, je hebt het zo. Ja? Kom met me aan, lekker. Ik help je. Nou, ik kan helpen. Ja, Oké, dus ik kon de bregen doen. mooie auto. Dus op de tractor hoor. Ja, de jongen. Best. Door. U roept, wij draaien. Nou, ik zal je maar even volgen. Laat me de routes even zien, jongens. Ik ga met de motor. Nou, zit ik eerst de motor. Ah, een motor op treinspoor. Oh, die kennen we onder de trap. Zodat je maar de trein gaat. Rolof Jan, ik zit onder de grote trap. Met die auto wacht je natuurlijk. Ja, en hij zit erop en dan kan hij hier. Zo, komt er. Even omdraaien. Wee. Oh, wat is dicht. Ja, komt u maar. Roep ja, als ik net een machinist maak. Roep ja. 1, 2, 3. Ik doe mijn wagon eraf. Eens even zien wat we hierin hebben. Roep ja. Ik zie nog een mooi. Nou, bij gebrek aan beter doe ik het maar je nagels kirken. Want ja, als je het speel hammer, dan heb je het net, hè. Maar wel ergens zo'n iets schroevendraaier kan hebben. Maar dit werkt ook. Dit werkt ook. Die precies dus. Ha. Ik heb hem wel, maar. Of het ik daadwerkelijk doe, dat doe. Dat is stikken. Ja? Ja, valt nu al. Oké. Oh, shit. Ja. Shit. Je doet het. Yay! Daar zie je hem. Dit is skommeldingetje. Skommeldingetje. Ja, Nou, de jongens van Meidje hebben alleen mijn treinspoor. Ilda koest even. Ik zal nog even wat voorbereiding doen voor het toneel. We gaan nog één oefenen morgen. En nou, we ook even wat dingetjes op papier zetten en even in de app smitten. En dan jong ging ik met Ilse naar de sauna. Dat weer mijn jitje cadeau voor Ilse. Dus heerlijk. Even lekker ontspannen. Jelke was mooi op de bandjes. Dus nou, dan ga ik wel even nog 10. Hey, ik zou zeggen, voest het een leuke vlog. Abonneer je en zet hem. Even weer het net. Hey, ik zou zeggen, on to naar je chitsvlog.